Mootje! Hallo! Goedemorgen! Welkom na het weekend. Ja, kom lekker binnen, schat. De kachel staat aan voor je. Is dit mijn laatste dag of zo? Word ik zo... Ja, nee, ook haar laatste dag. Oh. Ja, maar je mag de weekvlog vandaag openen. Oh, goedemorgen. Nou, de was is schoon. De was is schoon. Oscar is klaar. Ik ben klaar. Ik ben binnen. We kunnen naar huis. We gaan. Lekker. Maandag. Maandag. Kijk eens wat ze aan het doen is, die vrouw. Dat is toch niet normaal? Hallo! Wat sta je nou te doen? Ik sta al die vieze vingers van de ramen af te halen. Oh, die kwijlende mensen. Oh, van die, al die bolletjes zo mooi vinden. Ja, dat is leuk. Nou, doe hem gauw weer dicht. Ja, doe je de binnenkant dan ook zo? Ja. Ja, doe ik hem weer dicht, ja? Ja. Dag! Doet ze dat goed, hè? Wat ga je doen, Os? Huh? Wat ga je doen? Nou, de hondjes zijn er. Dus, oh, gezellig. Ik ga de hondjes aanleiden. Gezellig. En natuurlijk moet ik mijn man weer aanleiden, zodat hij ook gewoon weer... Kom maar even. Goed zo. Pat. Goed zo. Ga je mee? Kom maar. Kom. Nee, dat is een beetje raar. Is het een beetje raar? Ga jij mee, schat? Hi, Joke. Wat moet je nou weer? Nou, wat? Jij zei net zoiets leuks. Ja, dat fetisje zei je. We hebben het even over fetisje hier zo. Oh, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ik vind sokken heel vies. Zelfs als ze net nieuw zijn. Ja. Dat ik denk van, ik ruik ze al. Je ruikt ze al. Ja, dus je hebt eigenlijk een anti-sokken fetisje. Ja, ja, ja. Oh, maar wat? Sorry, Mr. Nitbeer. Ik maak hele mooie sokken, maar... Niet voor jou. Ik hou er niet van. Heb je ook geen sokken aan? Nee, nooit. Nooit? Nooit. En mijn sokken dan? Nou, heb je kokeroos. Maar ik heb nog steeds UGG's aan. Je hebt niks gekregen. Nee. Twee paar, wat een armoe. Schiet die op, hè. Duizenden fans. Geen sok in huis. Nou. Hi. Hi. Ik praat wat harder. Niet omdat we buiten staan. Maar waarom? In mijn ene oor zit water. Kijken. Nee, niet kijken. Dat is hoor je plop, plop, plop. En deze zit gewoon helemaal dicht. Dicht met wat? Ja, met stront. In mijn neus ook. Oba, kijk in je neus. Ik ga even liggen. Ga jij even liggen? Heb jij een dekentje dat ik even ken? Ik heb zo'n lekker dekentje. Oké. Maar dan moet je wel eerst even nieuwe letters neerleggen. Wacht even, ik ga even liggen. Oh, ik kijk even niet. We kijken ondertussen even een reclameboodschap. Carbuddy is een prachtig boek voor slechts €9,99. Maak deze Levon de Leeuw of deze draak. Het is allemaal helemaal leuk, maar Joke loopt waar... Joke, waar ga je heen? Oh, ze gaat liggen. Ach. Oh. Is dit nou gewoon even het moment dat je even gewoon gaat slapen? Ja. Onder je pretletter... Beetje... Een beetje gammel. Dat is G-A-M-M-E-L. Drie dubbele woordwaarden. Gammel. In pijnakker. En dan naar beneden van griep. G-R-I-E-P. Ja. En dan met de P van... Perapasha. Nee, dat je een passie opgelopen hebt. Oba. Is dat een woord? Ik vind het een goed idee. Passie. Ik ga uitzoomen, anders krijg ik het ook. Oh, gezellig. Schone raampjes, nieuwe etalage. Oh, ik heb een ei gelegd. Echt waar? Oh, ik heb een ei gesprongen. Oh, nou, is Pasen voorbij? Ja. Pasen is voorbij. Wat gaan we dan nu doen? We gaan pretletters verzamelen. Ah, leuk. Ja. We gaan heel het dorp aan de pretletters werken. Brengen. Brengen? Ik vind het leuk. Oh, slaan 28. Bij Perapasha. Rijen, haken, Perapasha. Hi. Hi. Wat keek jij serieus? Ik was heel serieus aan het uittekenen. Oh, en wat ben je aan het uittekenen? Ja, iets nieuws. Oh, en wat nieuws is het dan? Ik zie dat ik ook mag zeggen wat het wordt. Ja? Het wordt een nieuwe kerststip. Kerststip, maar het is pas maart, hè? Ja, dat maakt niet uit. Hij moet nog gehaakt worden, hè? Ja, er komt nog een andere kerststip ook nog tussendoor. Oh, spannend. En dat allemaal op de dinsdag, jongens. En die we kunnen niet op jouw scherm stiekem kijken. Nee, ook niet via de reflectie van je bril. Wacht, we gaan even inzoomen. Blijf jij even zo zitten? Dan gaan we even inzoomen. Ja. Zo dichtbij, hè? Niet zo dichtbij. Nee, zo dichtbij zijn we niet. Nee, je hebt je bril precies goed. Helaas, het is niet te zien, jongens, op Sabrina de brilglazen. Jammer, nou ja, wat het dus gaat worden, hou daar dus even. We zoomen ook even uit. Zit je lekker aan de donuts? Ja, lekker aan de donuts. Lekker aan de donuts. Goed zo. Wat ben jij daar aan het opschrijven? Speciaal. En speciaal waarom? Geheim, kijk. Oh.
spannend. En dan zetten we hier nieuw kalf. Oh. Testen. En dan zeg ik, wat zeg ik nog meer? Groetjes van ons. Kusjes. Oh, kusjes. Ook helemaal leuk. Leuk. Van Pera Pasha. Een nieuwe kalf. Ja. Oh. En het is een onderdeel van een vierluik weer. Het is niet echt een vierluik, maar wel iets heel gaafs. En deze start dan ergens in augustus, september, zo zeg maar, als het weer wat eerder donker wordt. Het begint net eerder lichter te worden, maar nu begint het weer straks eerder donker te worden. En dan heb je weer iets heel gaafs. Deze gaat naar een van onze testers. Leuk! Leuk! Spannend! Hallo, hier Joke. Vandaag beter bekend als Orgeljoke. En ik heb een gastoptreden voor de Pasen. En we hebben hier Kiwi Luriadi. Hi, Kiwi. Wil jij wat spelen voor de mensen voor de Pasen? Vrolijk Pasen. Vrolijk Pasen, la la la, la la. Kijk, die vingers, hè, die souplesse, waar die mee overturen speelt hier. Vrolijk Pasen. Vrolijk Pasen, vrolijk Pasen. Doei, doei, doei. Namens Orgel Joke en Kiwi Luriadi. Hallo, goedemorgen. Het is woensdagochtend en het belooft weer een hele bijzondere dag te worden, want er gaan drie dingen gebeuren. Hoe ga ik dit vertellen? Jay is ziek, dat is al gebeurd, dat is gisteren gebeurd. Die heeft koorts, heeft een beetje griep, maar die hoopt er morgen weer te zijn. Maar we gaan straks nieuwe spullen van Langjans inkopen. Meneer Langjans komt langs. Meneer Katia komt ook nog langs, want die heeft een hele speciale crochet lang. Niet die van gisteren, die doos. Maar een nieuwe die Jay voor Katia heeft ontworpen. En die mogen wij zelf gaan fotograferen. Dus dat is wel heel erg leuk, is dat. Dat gaat niet vandaag gaan gebeuren. Maar misschien dat ik even een sneak peek laat zien. Of vast van hoe die deken eruit gaat zien. Oep, deken dus. Daar dus. En ik ben helemaal buiten adem. Daarvoor moet ik vrijdag zelf naar het ziekenhuis. Maar dat is een ander verhaal. Stay tuned, want ik neem je weer mee. Heel de dag op deze gezellige dag. Sappie. Sappie, waar zit je nou? Hey, hallo. Nou zeg. Hey. Oh, dat doe je expres. Je zit... Kom hier. Kom hier. Ja, nee, ik ga je pakken. Oh, je bent bij Headless Henk. Nu heeft Headless Henk in deze head. Wat ben je aan het doen vandaag op deze woensdag? Woensdag toch? Woensdag, ja. Verstoppertje, gewoon dat het kan. Gewoon dat het kan. Nou, verstop je dan eens goed. Ja, ik stond al achter Headless. Ja. Achter mijn vriendin. Achter je vriendin. Ik vind het een groepsfoto. Wacht, ik maak ook even een foto. Even... Iedereen even print screen maken. Klik. Jan, wat leuk dat je er bent. Sabrina wil wat van je. Dat heeft vorige week ook gewerkt, sapje. Ja? Tosjes? Ja. Doe maar. Maar nu wordt Ed jaloers van Katia, denk ik. Alleen maar tasjes? Of wat wil je nog meer? Ja, ik heb al een heel tasje gekregen. Ja. Nou ja, ik denk dat je ook nog 4 bollen van dit wil. Mag ik allemaal niet laten zien. Ja, 4. Ja, 4 bollen. Ja. En, ja. Te maken. En dan 4 van die. Dat kan wel toch, Jan? Gaan we regelen. Ja. Jammer dat ik dit dan niet mag laten zien. Ja, maar dat is jammer. We hebben het wel ingekocht. Dus vanaf medio juli kunnen jullie dus live in de winkel kunnen zien wat ik heb ingekocht bij Langjans. En het is echt om te smullen is. Het is echt om te smullen. Moet je zien. Blijf kijken. Nog meer. Zeg jij ook nog even dag? Ja. Dag. Zit je zo lekker te smikkelen? Ah, serieus, ik zit echt jongen van de buren. Jongen? Nou ja, meisje dan. Van de buren, van je naast. Die hebben gewoon lekker... Het ziet er heerlijk uit. Ja, grote kans dat ik zo meteen van hier tot hier onder de rode saus zit. En er is ook wel een kans dat het hier straks... Een kans dat het daar ook zit, ja. Wanneer krijg je nou zo'n haakslabbetje van je? Ik zal er eens even over nadenken. Dat zou wel leuk zijn. Ja, zou heel leuk zijn. Wel mozaïek dan als het kan. Ja? Ja. Of is mozaïek? Wat was het nou? Nee, Jay is ziek. Ingewikkeld dit. Nou, laat maar zitten. Ik eet even door. Eet smakelijk. Charming. Wat doe je? Hoe zacht het is. Oh, is het zacht? Het is
Wacht, ik moet even via de andere kant moeten komen. Dus kijk ik gelijk op je scherm namelijk. Dan zien we gelijk alles wat je aan het maken bent voor later. Oh nee, dit kan ook niet. Oh jee, wat doe je allemaal? Wat ben je aan het maken? Dat is goed. Het is weg. Het is weg. Oh, ben je aan het maken? Hé, lekker zacht, hè? Zullen we dit het draadje van de week noemen? Draadje van de week. Hoeveel bollen zitten erin? Dus ik heb maar circa 150 gram. Dat is drie bollen. Drie bollen. Tenzij ze 25 gram zijn. Ja, dat vind ik niet. En weet je, ik ga wat leuks doen. Ik ga wat leuks doen. Als we het patroon hebben. Als, hè? Dat denk ik wel, is dat een boekje? Ja, dat boekje. Dus als je nu drie bollen... Moet ik eerst kijken of het drie bollen zijn. Ingewikkeld verhaal dit. Ik loop eerst naar die kast. We gaan even kijken. We lopen even naar de kast. Naar de Noëlle. Sabrina loopt gezellig even mee. Oh. Nee, het zijn dus niet drie bollen. Dit is de Noëlle. Zes bollen zijn het. Zes bollen Noëlle kosten 6,95 stuk. Als je nu zes bollen Noëlle bestelt... krijg je van mij het patroon er gratis bij. Moet je wel er even bij zeggen, toch, Sapje, dat je de vlog hebt bekeken? Ja. Toch? We hebben het boekje niet, of wel? Jawel, jawel. Jawel, leuk. Doe hem eens omslaan, leuk. Zo? Hoe jij wil. Hoe doe je hem anders? Zo. Ja, hij is echt heel zacht. Super zacht. Nou, dat. Doe een leuk pirouetje. Doe je altijd zo goed. Oh ja, en blijf even draaien. Dan doe ik hem langzaam uit te veden. Ja, blijf draaien. Nee, niet te hard, anders slijt het tapijt. Goedemorgen, vrijdagochtend. Ik ga even naar de winkel, ik ga even koffie drinken. Daarna moet ik even bloed prikken en naar het ziekenhuis. Daar later meer over. Maar we gaan eerst even gezellig koffie drinken bij de collega's. Sappie. Hoi. Sappie. Hi. Hi. Ben je aan het doen? Ik ben een display in elkaar aan het vouwen en plakken. Ja. Maar... Dat lijkt dat je spelletje aan het doen was. Nee, grapje. Ja, dat gaan we zo... Maar wat zei je nou net? Dat het een beetje stinkt. Wat zei je? Stinkt een beetje. Nee, je zei ik heb een... Nee. Ja, nee. Het stinkt naar een natte doos. Het ruikt naar een natte doos, ja. Dus dat. Ja, en dan bedoel ik deze doos. Nou, veel plezier. Ja, bedankt. Hey, Mootje. Ozzie. Oppasdag gisteren gehad. Wat heb je nog meer gedaan deze week? Nou, oppasdag was genoeg, zeg. Kind is gaan kruipen. Het kind is gaan kruipen? Oma kan rennen heel de dag. Dus oma kruipt erachteraan? Ja, maar oma heeft hartkloppingen en zo, dus dat rennen is niet zo... Hé, hey, hartkloppingen, daar kan ik je de hand voor geven. Hi. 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 Daarvoor ga ik vanmiddag een filmpje laten maken. Komt die ook in de vlog, dat filmpje? Nou, misschien gaan we live. Hè? Huh? Ja, net als ik in dat ding van de week zo. Ja, maar wat voor dingen heb je gehad? Ja, foto, echo, geen idee. Ben je zwanger? Wordt vervolgd. Wordt vervolgd. Oké, nou spannend. Nou, kijk eens wie daar ook weer zit. Ben je weer beter? Ja, ik ben weer beter. Lijkt wel of je dronken bent, Jay. Nee. Nee? Niks. Hoe gaat het? Ja, goed. Wat heb je hier allemaal voor troep staan? Ik heb nieuwe producten, nieuwe oogjes. Nieuwe oogjes, sokkenbol. Blokkenbord. Wat voor bord? Blokking. Blokkingbord. Ja. Oh. En wat ga je vandaag doen? Haken. En hoeveel ga je haken? Heel veel. Heel veel? Ja. Want woensdag is het zover. Leuk, hè? Ja, zeker. Fotoshoot. Daarom moet ik mijn huis dit weekend kerst maken. Woensdag? Woensdag. Wanneer was het woensdag? Woensdag is gewoon woensdag. Dat is over een paar dagen. Het is vandaag vrijdag. Dus het is zaterdag, zondag, maandag, dinsdag, woensdag. Dus je moet even naar de kapper en zo. En een beetje van die... Oh, 3 april. En een beetje... Ja, 3 april ga ik naar de kapper. Ja, goed zo. Ja? Goed zo. Ja. Leuk. Nou, lekker haken. Morgen! Ja, is... niet zo enthousiast. Ja, joh, gezellig. Dus kom even wat dichterbij. Dan kunnen de kijkers je goed zien thuis. Hi. Hoe was je nacht? Ja, onrustig. Want? Nou, ik had een zeehondje te logeren. Oh, echt? Een zeehondje met ademhalingsproblemen en een heel raar kuchje. Wat is er toch allemaal aan de hand met ons? Ja, constant verkouden. Kont? Constantinopel is de mooie stad. Nou. Ga je leven van krijgen. Dat dus. Begint vandaag de zaterdag, de laatste dag van deze vlog. Want morgen is het Pasen en dan ga ik je meenemen. Niet naar het paasontbijt, want daar doen wij niet aan. Maar dat zie je wel in een nieuwe vlog van volgende week. Maar vandaag neem ik je nog even mee op een zaterdag bij Pera Pasha. Ik hoor roepen, maar ik heb geen idee wat er gebeurt.
Wat is er aan de hand? Hi. Waarom roep jij? Hi. Oh nee, ik ben lekker mijn hang aan het trekken. Echt? Ja, het is weekend, hè? Dan mag er weer getrokken worden. Oké. Okay. Dit wordt straks helemaal opgeknapt en geverfd en gedaan. Serieus? En... Ja, dat is leuk, maar... Weet je, het zijn allemaal van die kleine... Nou ja, dat is eigenlijk niet waar, want het zijn hele grote stukken. Maar deze zit hartstikke vast. Dus die kreeg ik er niet af. Hier maar... zit hij los, hier zit hij los. Hier zit hij los, deze hij zit los. Deze zit los, kijk, daar komt hij. Oh, wow. En dit is zo voldoening om dat zeg maar zo los te mogen trekken. Oh, lekker. Trek met je door. Mee. Trek je mee? Oh ja, kijk. Dat vieze behang eraf. Dat is zo vies dat. Hoppa, nou, lekker maar. Nou, dat dus. Staat erop, wat lekker trekken. Hallo allemaal. Broertje is hier, heeft de bus meegenomen. Om foto's te kunnen maken voor A New Day met overlay crochet van deze Volkswagen bus. Binnenkort komt die uit. Wat doe je? Ik ben even de boel aan het modelleren. Modelleren? Nou ja, ze zagen er inderdaad naar niet heel erg flamboyant. Hoe zeg je dat? Flamboyant. Flamboyant. Uit, want die Florisant. Ja, dat is Florian. Nee. Floriade. Ja, Floriade. Ja. Nee, dat is de keukenhof. Nee. Gaat weer nergens over. Maar leuk, dit zijn de buidelbeesten van Jay, toch? Jazeker. En zal ik je eens wat vertellen? Nou. Iedereen. Nee, gaan we weer. Iedereen. Waarom altijd iedereen? Het iedereen. Ik vind dat zo irritant. Vind je dat irritant? Ja, iedereen. Die berichten krijg ik dus ook op Facebook. Ben ik iedereen of zo? Jij bent één van iedereen. En dat maakt jou speciaal. Dat iedereen het wil zien. Dat zeker. Moet zien. Maar ik weet niet waar die voeten zitten. Maar dat lijken wel tepels. Als een varken. Ondersteboven. Oh, hij lag onder... Hè? Hè? Oh, zo. Maar kijk nu... Oh, je moet even douwen. Je hebt net getrokken, nu ben je aan het douwen. Je bent wel lekker bezig, hè? Ja, wij gaan als een speer op zaterdagochtend. Ja, enig. Dus dat. Tada. Ze staan er. Wacht. Tada. Maar ze staan ook op de kast daar, hoor. Leuk. Achter het vlog, in het vlog, bij het vlog, met het vlog. Hé, hey Ron, Ron, welkom in het vlog. Ja, je zit erin deze week. Of jij gaat natuurlijk knippen en plakken. Nee, dat je er niet in wil. Je zit er gewoon in, heel dichtbij. Zo. Leuk, man. Applaus voor de vlogmaker. Yeah! Let him shine een keer. Hi Ron. Hallo. Ben jij vast aan het helpen voor de ontknoopservice van maandag? Ja. Ja, wat goed. Hé, dat gaat lekker, hè? Dat gaat heerlijk. Maar ontknoopservice, wat gaat dat kosten? €4,95 zoiets. Ja, dat klopt. En dan is dat per bol of is het gewoon voor een hele maand? Nee, hele maand. Hele maand. Dus leef je uit, lever die dingen in. En aanmelden vanaf maandag? Ja, alsjeblieft, graag zelfs. Ja, leuk. Doe ik ook. Joke. Nee. Je had het over, kan je even je valse lucht uitleggen? Nee, ja, dat heb eigenlijk met trompetspelen te maken gewoon. Heel simpel. Ja? Ja. Maar jij zei net, 's ochtends als je wakker wordt, het eerste wat je doet is... Trompet spelen. De fanfare ging aan. Ja, de fanfare ging aan. Heerlijk. Ja, zeker. En wat voor leuke boekjes heb je in je hand? Ja, dit is jongens, dit is geen geheim, dit is van Enrico Rumi. Ja? Dit is echt dat je van heel leuk draad, ja? Garen, hoe noem je het? Sponsgaren. Nou, daar heb je moederdag natuurlijk. Ja? En dan komen ze allemaal weer met zo'n afgezaagd rituals pakket. Maar zo'n pakket is half niet zo leuk als je niet zo'n badspons erbij maakt voor je moeder. Van Rico Rumi, Creative Bubble. Ja? Dat je gewoon al die dode huidcellen als een fanfare van je lijf of kunt scrubben. Oh ja. Oké, maar door. Nee. En door. Had je nog meer boekjes? Zeker, ik heb ook nog hele... Ik ga gewoon door. Ze gaat gewoon door. Je zit maar aan en ik maak de leukste poppetjes. Daarom. Ook van Rico Rumi. Hele leuke kleine bolletjes hebben we daar. En hebben die ook fanfare muziek en zo. Zeker, zeker. En als je na de Pasen op tijd erbij wil zijn. Oh, ik zit begin je aan de kerst al. Nee, echt waar. Ja, oh, wat schattig. Het is echt too cute. Too cute. Ja, doen. Is dat? Nou, laat nog even een wind, dan kan je naar huis. Ja. Joke? Ja? Ja? Jij hebt het vlog mogen openen deze week. Ja. Weet je nog? Ja. Kan je het nog herinneren? Vaag. Vaag? Vind je het dan ook leuk om de vlog een keer te sluiten? Ja. Oh, doe dat dan eens. Nou. Doe ik het licht uit of zo? Nee, maar moet ik het even voordoen? Ja. Ja, dan zeg je, nou, er komt hè? Take 1. 3, 2, 1. Dan ga je zeggen bedankt voor het kijken allemaal. Ja. Oké. Mensen allemaal bedankt. Nee, ik ga eerst aftellen. Oh. Ja? 3, 2, 1. Klik.
Mag ik nou? Ja, nu. Wacht even opnieuw. Oké. Of moet het eruit knippen? Okay. Doe ik opnieuw. Ja, ga ik afstellen, ja? Ja? Ja. Als ik bij één doe ik dan niet en dan begin je met praten, ja? Oh ja. Ja. Ja? 3, 2... Hi, bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het weer een leuke vlog worden. Dat het een leuke vlog is geworden, gaat vinden. Kijk maar wat je doet. Je kan hieronder abonneren. Vinden wij leuk. Thumbs up. En Os zegt dan altijd... dikke kus. Doei. En allemaal reacties. Vinden we ook leuk. Ja, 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 ja. Zeker. Enig. Ja, dit is leuk. Nou, dat dus. Ik zeg bedankt voor het kijken allemaal. Vond je deze video leuk? Laat het hieronder even weten in de reactie. Vergeet je niet te abonneren op ons kanaal, zodat je altijd op de hoogte bent van alle video's die we posten. En ik hoor Joke nog zeggen, vrolijk Pasen, dikke kus en tot snel.